Morgen op V8. Om 20:30 zoekt Sean Connery de kuur tegen kanker in de avonturenfilm Medicine Man. Daarna om 11:55 wordt er diep in het gluwijnglaasje gekeken tijdens de wintersport in Uit je skihut. En om 11:00 geen après-ski, maar wel gezelligheid en humor in de kroeg met Abnormaal. Actie en avontuur in Medicine Man, Uit je skihut en Moppenkoning Abnormaal. Morgen op V8. Flipt er nu niet als een pannenkoek flopt. Wat een troep. En kijk eens naar al dat vet. Dat moet toch anders kunnen? Telcel introduceert de Perfect Pancake. De eerste pannenkoekenmaker waarvoor u geen spatel nodig heeft. Perfect Pancake is lichtgewicht, gemakkelijk in één hand vast te houden... en u krijgt keer op keer Perfect Pancakes. Giet het beslag in de pan, sluit hem af, even wachten en voilà! Een goudbruine pannenkoek zonder de knoeiboel en zonder toegevoegd vet. Het geheim is het dubbelzijdige anti-aanbakoppervlak dat zo glad is dat zelfs aangebrande kaas niet blijft plakken. Oh nee, dit ei is kapot. Maar kijk eens hoe het gaat met de Perfect Pancake. 3 eieren tot in perfectie gebakken zonder het eigeel te beschadigen. Voeg uw favoriete ingrediënten toe. Wat dacht u van vruchten of chocola? U kunt zelfs Franse toast of heerlijke gegrilde kaastosties maken. En nog veel meer. U zult hem geweldig vinden. En schoonmaken, dat is zo gemakkelijk. Bel nu 0900 9392 en bestel de Perfect Pancake met receptenboekje voor slechts €24,95. U ontvangt ook deze hartvormige pannenkoekenring. Leuk voor een speciale gelegenheid. En als u nu meteen bestelt, dan ontvangt u als extra bonus de beslagdispenser. Giet de perfecte hoeveelheid zonder te knoeien in de pan. Bel 0900 9392 en bestel Perfect Pancake voor slechts €24,95. Kijk ook op telcel.com. Heeft u ook geen zin meer om urenlang te sporten? Elektronische spierstimulatoren werken, maar zijn erg duur. Wat u nodig hebt is Butterfly Apps. Een revolutionaire nieuwe ontdekking waardoor u die keiharde buik en dat slanke, sexy lichaam krijgt dat u altijd al wilde hebben, voor een fractie van de kosten. U ziet al resultaten binnen 2 weken. Geen grote, lompe buikspierriemen, plakkerige gels of lastige draden. Plaats Butterfly Apps op de plaats die u wilt trainen. Zet het apparaat aan en klaar is Kees. U zult versteld staan van hoe snel u resultaat bemerkt. Het geheim is elektromagnetische technologie van de 21ste eeuw. Uw spieren spannen zich automatisch meer dan 100 keer per minuut aan. Net alsof u sit-ups doet zonder de inspanning. Bovendien heeft u de keuze uit 5 programma's, zodat u elke spier in uw lichaam kunt verstevigen. Train uw biceps, verstevig uw armen. Dat zwembandje verdwijnt als sneeuw voor de zon. Of gebruik hem voor uw onderlichaam. En dat alles zonder enige inspanning. Bestel Butterfly Apps nu voor slechts €39,95. U ontvangt tevens een workout-gids om snel resultaten te bereiken en een spierverstevigingskaart.
En als u nu meteen bestelt, dan ontvangt u een tweede Butterfly Apps helemaal gratis. Bel 0900 9392 en bestel Butterfly Apps. U ontvangt het complete Butterfly Apps systeem, plus geheel gratis een tweede Butterfly Apps voor slechts €39,95. Bel 0900 9392 en bestel Butterfly Apps. Stop! Diëten werken niet. Geen drankjes, poeders, operaties of medicamenten meer. Geen angst meer voor de spiegel. Telcel introduceert Premier Reduced Fat Fast. De revolutionaire natuurlijke vetverbrander. Eindelijk heeft u de mogelijkheid zoveel pondjes kwijt te raken als u wilt. En ze blijven weg. Premier Reduced Fat Fast verbetert op een natuurlijke wijze uw stofwisseling. Helpt u vet te verbranden en uw hongergevoel te beheersen. Vele tienduizenden tevreden mensen gingen u voor. Schaadt uw gezondheid en uw zelfvertrouwen niet langer met ouderwetse producten. Geen last meer van dat yo-yo-effect. Geen kleren meer die niet meer passen. Geen gevechten meer tegen voedsel. Premier Reduced Fat Fast werkt direct. Het is zo effectief dat u binnen enkele dagen resultaat bemerkt. 1 tablet met 2 glazen water voor iedere maaltijd is voldoende. Bel 0900 9392 en bestel Premier Reduced Fat Fast goed voor 1 maand voor slechts €35,95. Bel nu 0900 9392.